Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Vakantiepark en Speelstad Oranje. Back in the old days, tight like a fight, used to hang with the devil in the broad daylight. We had him root, I walk on bound, till we had him roll, we're kind of falling out. Show me the low, you showed me the down, called it the happy lowdown. We used to rock some tunes with a guy named Lloyd, Lloyd still got them Polaroids. Daylight, daylight. Je bent van het doolhof hier in Ruurlo. Ja, meneer, daar ben ik. Ja, het doolhof in Ruurlo. Het is nog rustig, hè? Ja. Ja, het is nog vroeg, hè? De mensen die komen zo tegen de middag, dan komen ze. Ja. En dan hebben ze honger, dorst en nieuwsgierigheid. Ja, maar ja, het is vandaag ontzettend warm, 34 graden. Ja. Gaan er dan mensen nog het doolhof in? Ja hoor, dat is geen probleem. En hoe groot is het doolhof? Nou, als je helemaal gaat lopen, ongeveer een ruime kilometer. Een kilometer? Ja. Moet je maar net zin in hebben, hè, met het warme weer. Ja, maar ja, goed, je verloopt je nog wel eens, hè. Oh, is het zo erg? Ja, daar is de doolhof voor, hè. Kijk, en met wie runnen jullie deze? Dit is van, wij hebben hoe zou je het zeggen, een vereniging De Star. Ja. En daar zit het VVV, Ruurlo hebben we nu dus ook. Oh, kijk. En het zijn allemaal vrijwilligers die het onderhouden? Allemaal vrijwilligers, allemaal heel aardige jongens. Nou, jullie trekken wel bijzondere bezoekers, zie ik. Ja. Iemand met een puntmes. Ja, maar hier is het kabouterpad. Hè? Kijk, dat begint daar. Daar staat de kabouter. Oh. Zie, en dan kun je zo helemaal naar het pannenkoekenhuis lopen. Kijk, maar laten we eerlijk zijn, 34 graden, dan ga je toch niet het kabouterpad afleggen? Ja, dat is onder de bomen, dat zit in de schaduw, dus het is wel lekker. Dat is goed te doen. Goed te doen, goed te doen. Ja, jullie, aanradertje. Jullie hebben geen Achterhoeks accent, mag ik vragen waar jullie vandaan komen? Wij komen uit Brummen en mijn zoon en schoondochter komen uit Stockholm. Stockholm? Ja. Wat een net weg? Dag hier, ja, willen we inderdaad. Naar kabouter. Ja. En waarom hier naar Ruurlo? Vanuit Stockholm naar Ruurlo? Nou, opa en oma wonen hier, ja, in de kabouter natuurlijk. Ja. Kijk, is dat niet moeilijk voor u, mevrouw? Wat moeilijk? Dat ze zo ver weg wonen? Kijk. Nee, helemaal niet. Kijk, nou, wij gaan er regelmatig naartoe. Zeggen, kijk, dat is leuk. Dat is weer een voordeel, hè? Ja, en wat doen jullie in Stockholm? Werken daar. En dan komen we hier om voor de vakantie. Ja. En het is fantastisch om dan dit weer erbij te hebben. En dan kunnen we hier naar Ruurlo, naar Doolhof. Ja, goedemorgen. Goedemorgen. Met wie hebben wij het genoegen vandaag op het zwembad in Ruurlo? Ik ben Christian. Christian. Ja. En wat is jouw functie hier op het zwembad? Ik ben badmeester. Badmeester. Ja, ja. Wat een fijn beroep is dat toch? Ja, zeker met dit weer. Wat is daar zo leuk aan? Ja, lekker buitenbad, gezelligheid. Het is al lekker druk deze periode. Nou, en nu eerlijk, kom op. Wat is er nou zo leuk aan? Ja, dat is het gewoon. En het is altijd gezellig hier in Ruurlo. Ja. Nooit geen trammeland. Oh, dat is ook wel handig, hè? Ja. Ja.
Maar jullie hebben toch een hele grote glijbaan. Het is wel een bijzonder bad hier, denk ik, in de buurt, hè? Ja, zeker. Dus zelfs voor de mensen die nog gewoon hier uit Ruurlen komen, is die hartstikke leuk. Er zit tijdwaarneming op, zoals je ziet. Kan je nog zien hoe hard je gaat. Oh, kijk. Ja, het is wel echt de trekpleister hier, inderdaad. En wat is nou de snelste tijd die ooit gehaald is? Dat moet in 4 seconden, uit mijn hoofd, 4 seconden 63 zijn. Hoe krijg je dat voor elkaar? Ja, dat is een bepaalde techniek die je dan moet hebben. Broek naar beneden en afwasmiddel nee, op je billen? Nee, het is niet met vals spelen. Maar je moet echt, als je dan aankomt, dan moet je bij het trapje moet je remmen. Ja. Anders dan knal je tegen het trapje op. Maar dat doe je ook 1 of 2 keer en dan dat is wel de maximum. Speel met de paarden, lekker in het water, ga maar vast naar huis. Hij komt een druppel later, spek met de pater, lekker in het water, ga maar vast naar huis. Hij komt een druppel later. We zijn op zomertour en vandaag zijn we in Ruurlo. We zijn al op het zwembad geweest en al in de Doolhof. Ja. Doolhof was geen succes. Het was veel te warm. Ja. En ja. Hier is het ook wel erg warm, hè? Maar we hebben de krijt op het dak zitten en we hebben de wind in de ramen allemaal openstaan. En we zijn allemaal zelf gezellig, want we willen toch wat zien. Dus ja. Ik heb de hele dag door mensen. En ze kunnen lekker op het terras, kunnen ze lekker koffie drinken. Een ijsje van Dommelholt, weet je wel. Nou, ja. Zulke soort dingen. Trigoceree is dan in het bloeien, kijk. Zie je? Ja, kijk. En dat gebeurt alleen maar met dit weer? Nee, de hele zomer door vanaf mei. En mei is een topmaand hè, van de bloei. Maar Okay. Nou krijg ik die extra zon. Hebben ze er helemaal zin in. Iedereen wordt toch blij ervan. Nou, ook van die bloemen natuurlijk. Kijk, een put. Hier, een put. Je mag geen wens doen. Zie je, je mag geen wens doen. Maar waar is het water, Annie? Ja, opgedroogd. Nee. Nou, het water wil ik niet hier hebben voor bacteriën. Hè. Ik wil het hier schoon en zuiver houden. Ja. Dus water moeten we erbij denken. Maar in een museum kan dat wel, toch? Kijk, het ziet er weer geweldig uit zo, hè? Ja, leuk, hè? Maar Annie, je gaat zelf niet op vakantie. Je gaat wel zwemmen met Bert. Maar is er een nummer, een lied, wat jou aan de zomer doet denken? Wat waar aan de zomer zo dan? Nee. Ja, geef mij maar Amsterdam. Nou, Top uit Amsterdam, nee. Mevrouw, weet je er ja, ik kan nou niet zo gauw iets verzinnen, maar een zomer. De meeste dromen zijn bedrog, is al een tijd geleden geloof ik. Ja, nou, doe die maar. Marco Bassato. Ja. Ja, jij bent al heel lang weg geweest, denk ik. Ja. Nou, je zoekt zelf maar een leuke op. Steeds als ik je zie lopen, dan gaat de hemel een klein beetje open. Sterren, je laatste verblik, met je ogen die altijd stralen. Jij, de zon laten schijnen, want je loopt langs en de wolken verdwijnen. En als je lacht, lacht heel de wereld. Hey, daar gaat ie! De meeste dromen zijn de droom, maar als ik wakker word naar jou, dan droom ik nog. Ik voel je adem en zie je gezicht.
programma werd mede mogelijk gemaakt door Vakantiepark en Speelstad Oranje.